Jammers. Ik ben de saxofoon, ik maak een piep piep knorgeluid. Luister maar eens goed, ik blaas graag 100 uit. Ik ben de contrabas en ik klink lekker laag. Ik doe graag bom bom bom, dat voel je in je maag. Hoi, ik ben de trom, ik zorg voor de beat. Je mag me slaan, ik ben je moeder niet. En wat er hier ook gebeurt, deze jongen pingelt door. Want ik klink echt heel mooi. Daar zijn gewoon geen woorden voor. De jammers komen aan bij een oud kasteel. Buiten is het stil en een beetje donker. De jammers gaan het kasteel binnen. Bij de ingang zien ze de trombone. Hij zit op een stoel. Het lijkt alsof hij slaapt. De trombone is familie van de trompet. Hij is iets groter dan de trompet en heeft een schuif waarmee hij zijn buis langer kan maken om lagere tonen te spelen. De trombone is zijn stem kwijt. Misschien is hij ziek. De jammers proberen hem te helpen en spelen met hem. Trombone, dat ben ik. Ik ben een slimmerik. Mijn stem is terug, ik ben zo blij. Ik kan weer spelen, ik ben vrij. Ik maak mijn tranen droog. Eerst speel ik een lage noot. En dan ga ik omhoog. De trombone vertelt de jammers dat, sinds hij zijn stem kwijt is, hij de mensen in het kasteel niet meer heeft kunnen wakker maken. Ze liggen al heel erg lang te slapen. En omdat iedereen slaapt, is hij eenzaam en verdrietig. Hij heeft niemand om mee te spelen. De jammers zeggen tegen de trombone dat hij al zijn vrienden in het kasteel zal moeten wakker maken. Het kasteel wordt wakker. Iedereen is wakker. De jammers en de trombone hebben het kasteel weer gevuld met muziek en blijdschap.
De trombone is blij en hij bedankt zijn vrienden de jammers voor het langskomen en het helpen om iedereen wakker te maken. Nu is iedereen wakker, maar het lijkt erop dat de jammers een beetje moe zijn. Tot ziens, jammers.